3, 2, 1, go! De renners gaan van start tijdens de Rabo-ronde en aan toeschouwers geen gebrek. Want het was druk in Heerlen. Zo'n 50.000 mensen kwamen kijken naar hun helden uit de Tour. Je maakt niet echt mee wat er allemaal gebeurt in Nederland als je in Frankrijk zit. En dan kom je hier en dan krijg je al die leuke reacties en heel veel persoonlijke reacties. En dat is wel heel erg mooi om te zien. Ja, je volgt het nieuws wel, maar je ziet niet hoe het leeft natuurlijk. Dus dat is wel wat anders nou. Ik denk dat ik al weet voor welke ploeg je bent. Ja, denk ik ook. Niet voor Sky, hè? Nee. Zou je ben je ook niet een beetje voor Wout Poels dan? Maar een beetje. Die vorig jaar dat ongeluk heeft gehad. Of voor, die met... Wout Poels? Ja. Voor de rest ken ik Heeft u een uurtje vrij gevonden om hier aanwezig te kunnen zijn? Ja, ik heb op dit moment vakantie en ik ben gewoon thuis in Heerlen. Dus als dan de Rabo-ronde in Heerlen is, wil ik er graag bij zijn. Toch staat u bij de bar en niet daar vooraan. Ja, ik heb daar met mijn zoon daarnet de hele tijd vooraan gestaan. We hebben de eerste ronde gezien. En we staan weer op tijd daar, voordat het de finish is. Nou, we horen op het einde wel wie er gewonnen heeft. Dus dat doen we al jarenlang. Dus we vinden het nog altijd gezellig om hier te komen. Maar het gaat niet echt om de koers? Nee, om de koers. We hebben net de Tour de France gehad, dus het is goed geweest. Hè? Terug dan naar de wedstrijd. En net zoals ook wel vaker in de Tour de France, draait het een hele uit op een sprint. En die gaat tussen favoriet Wout Poels, Bram Tankink en Simon Geschke. Oh, een schönes Rennen. Bisschen dunkel am Schluss, aber hat Spaß gemacht. Wout, hoe was het? Je wordt hier tweede, is dat dan balen? Beetje wel, maar ik ben een beetje vermoeid van de Tour natuurlijk. Ja, leuk. Echt heel erg leuk. Druk, zeker aan de achterkant. Goede sfeer, goede muziek. Dus ik had bijna zin om tussen te gaan staan. Het was wel schöner, im Tour gewinnen oder hier? Ah, ik moet eerlijk zijn, in de Tour is ook schön. Maar ik had veel spaß hier en in de Tour was het daarvoor schwerer. Ik ben froh, dass wir hier niet in Alpen zijn. Simon Geschke!